Van 1 tot en met zo'n september is het een verspillingsvrije week. Supermerken in de regio doen ook deze actie mee om zo min mogelijk eten voor te gooien. In ieder geval sowieso even goed om er extra aandacht aan te gaan. Maar een verspillingsvrije week hebben we eigenlijk net. Want we hebben alle dagen eigenlijk een verspillingsvrije dag, om zo maar te zeggen. Want Jumbo werkt er al een tijdje mee. We prijzen je artikelen na die op het datum binnen. Van 50 cent, een euro tot 2,5 euro. Kan producten wijzen die 4 euro binnen, die prijzen we af van 2,5 euro. Of producten van 2 euro, die jouw 50 cent. Ging het gewoon even van artikelen een verspillingsvrije week. Die willen we ook promoten, maar we hebben eigenlijk altijd een verspillingsvrije dag. Het is met name de verse artikelen die het oer binnen. Dat is ook logisch, want ja, het is een korte THT. En dus de dagverse artikelen. En die prijzen we dan eigenlijk de oordeels voet niet aan, zodat de klanten daar van kunnen profiteren. Toch vreeg je een soort mensen haar aan, als de voedselbank er keer van had. We hebben wel een goede samenwerking met de voedselbank. Eén keer in zoveel tijd sponsoren we hun hek. En ik snap de vraag ook wel, dat het logisch is dat de voedselbank in principe daar skeerverzoek heeft. Alleen wie haar hek een flessenautomaat, daar kunnen mensen hun emballage doneren aan de voedselbank. Dus dat proberen we hun hek tegemoet te komen. En één keer in zoveel tijd, zoals ik al zei, sponsoren we ries of soep of de lekker koffie. Die sponsoren we hun hek, zodat de mensen daar toch wel van mij kunnen profiteren. Naast deze actie is Jumbo Dokkum correct start met een nieuw initiatief om bij te dragen aan het milieu. Ik ben momenteel wel start met het inzamelen van sinaasappelschillen. Want die worden we dan allesreiniger van maken, Jumbo allesreiniger. Daar ben we vorige week aan gestart. Ik denk dat het ook wel weer een goed initiatief is. Ik zie het milieuverspilling of dat soort zaken. Een andere manier om eten minder gauw voor te gooien is door het te bewaren in de vriezer. We gaan een sticker, daar starten we dus mooi mee. Dus deze sticker. Er zit onder andere in van hoe lang kun je dus bijvoorbeeld balen in de vriezer bewaren, of je klikjes, hoe lang kun je die bewaren, het vlees, of de gringen, het fruit. Daar ben je dus goede tips denk ik om te zeggen van smiet het alles voort, maar check eens even een keer wat kun je bewaren in de vriezer om het later te consumeren.